Na 4 dagen feest, 24 uur dijs, en 1 eind terug zit het erop. Het Sci-Fi Festival. De 12.000 bezoekers gaan elsewhere harren wij. Uw camera, mij opvallend genoeg, joert het terrein net op. De beveiliging keert de media. Want die hoegen net eens zien hoe alles achter de afzetting in de Groene Ster oprijden wordt, krijgen we te jaren. Ja, dit weekend winnen we gewoon welkom om sfeer te proeven op dit internationale festival. Zeker de oudere mensen hebben daar heel duidelijk wakker van gelegen. En ja, dat kan ik me voorstellen. Als je eenmaal gaat letten op de klanken van, nou, het was misschien niet het lawaai, maar wel de trillende bassen, dan kom je er moeilijk meer af. Bij de gemeente Ljouwert binnen dik 150 klachten van benam loertsoerlijst binnenkam. Uit Hurregriep en Tietjerk, maar ook vanuit Ljouwter wieken Kammingebjorn en Suderbjorn. In het voor hield Ljouwter CDA al haar vraagtekens bij het festival. Wij kregen mensen online die 4 dagen en nachten slecht slept hebben. En die behoorlijk irriteerd bij zo'n telefoon hong van wat is dit en wat gebeurt hier. Ja, de mensen zijn echt behoorlijk van frustreerd. Het loert van het Sci-Fi Festival voel binnen de normen. Die blikken naar meetings van de gemeente. Ook de organisatie van het feest, dat jeder plakvoen in de stad Greens, zocht Ljouwert wel zitten. Zo is ze de klachten serieus te nemen en lieten jeder al weten graag rond te komen naar de Groene Ster. We moeten natuurlijk het park nog even netjes achterlaten en afbouwen. Maar goed, ik heb wel een heel goed gevoel bij. Onze festivalcrew die heeft er ook heel veel zin in en het is ons ontzettend goed bevallen, dit terrein. Bij een evaluatie moet blikken uit het festival takken hier echt weer rondkomen mij naar Friesland. Als ik het zou vragen op dit moment aan de inwoners, denk ik dat de meesten zouden zeggen van laat maar zitten. Ik denk dat we hier wel van leren kunnen dat 4 keer 24 uur te vol is. Te volle? Ja. Er is ruimte genoeg en het is een hartstikke mooi park. Maar dan nog, omwonenden zijn ook gewone mensen. Dus het zou aardig geweest zijn als dat overleg was. En ja, wij mochten de Groene Ster dus net in om te filmen. Maar wat deze festivalgangers van de discussie over de loertsoerlijst vinden, dat liet hem rieden.